Het Anne van Dijk rijstonderzoekscentrum Nikeri, ADRON, is sinds enkele maanden samen met Maleisische deskundigen bezig met het beplanten van proefarealen om de rijstproductie in Suriname te verhogen. Dit in het kader van het Reverse Linkage Project van de Islamic Development Bank tussen Suriname en Maleisië. Het is een initiatief van de Surinaamse regering geweest om ook, met goede bedoeling, om de rijstsector verder op te krikken. Omdat het een belangrijke inkomstenbron sowieso is voor onze Surinaamse natie. En in het kader daarvan is er het initiatief genomen om meer potentiële rijstrassen die in andere delen van de wereld ook goed doen, ook hier uit te testen en eventueel, als ze ook goed doen, in te introduceren. Maar behalve dat ook andere deeltechnische aspecten die sowieso effecten hebben op meer opbrengsten. Want uiteindelijk moeten de boeren daarvan profiteren. En tenslotte, als de boeren daarvan profiteren, gaat uiteindelijk het voordelig zijn voor heel Suriname. Ook dat mee te nemen, dus de deeltechnische aspecten. En dat is meer richting gewasmanagement. En richting watermanagement, want het zijn allemaal belangrijke aspecten die noodzakelijk zijn om goede opbrengsten te hebben. En natuurlijk het aspect van kwaliteit ook, dat wordt ook meegenomen, want alles wat uitgetest wordt moet sowieso goed effect hebben op de kwaliteit, want u weet, onze productie is ook gericht op de export. Dus behalve lokale consumptie is onze productie meer gericht op de export. En in het kader daarvan is dit project ook geïnitieerd om dat gedeelte ook te versterken. Faisal Ramli, deskundige van het Maleisische Landbouwonderzoeksinstituut MARDI, over wat reverse linkage nu precies is. What we are supposed to do is actually to look into the possibility of encouraging sustainable production of rice in Suriname. So I'm the project manager of this reverse linkage project between Suriname and Malaysia in rice production, which is an initiative by the Islamic Development Bank. Reverse linkage is a term coined by the IDB, Islamic Development Bank, or here I think you call it ISDB. It means that there are around, I think, it means that it would involve two member countries of ISDB, one as the provider of technology and knowledge, and another one as a recipient of technology and knowledge. So it's a reverse linkage, meaning that one country will provide the knowledge and technology and the other country will receive it. And ultimately, I think indirectly, the country that's supposed to provide the technology will also learn some valuable information and knowledge from the country that received the technology. Volgens Narin Gayadin, directeur van ADRON, is er in de afgelopen jaren zelfstandig onderzoek gedaan naar nieuwe rijstrassen in Suriname. Wat uittesten van nieuwe rassen betreft en ook de deeltechnische aspecten, onder andere bodemonderzoek. Dus het gedeelte van uittesten van de nieuwe, de Maleisische variëteiten en bodemonderzoek, dat zal in samenwerking met ADRON uitgevoerd worden. ADRON bestaat al meer dan 20 jaar en intussen hebben we meer dan 7 we noemen dat nog lijnen uitgegeven, omdat de wetgeving nog niet in orde is om het te verheven tot een ras. In principe gaat fysiek niets veranderen aan zo'n gewas, het krijgt alleen een naam. Dus, daarom blijft hij al gewoon als een lijn, maar het is gewoon in principe al een ras. En hebben we recentelijk nog in april nog 2 uitgegeven. Dus het is een ongoing proces en wij werken aan de conventionele methode van veredelen, rijstveredelen. En zo'n veredelingsproces duurt vanaf kruising tot uitgifte van een lijn 8 jaar. We hebben nu de commerciële lijnen die nog in productie zijn, is ADRON 128, ADRON 130, ADRON 125. En er is een enorme vraag naar die 2 recente die recentelijk zijn uitgegeven. Dat is DDB1 en DDB2. Dus daaraan wordt er ook gewerkt. En alles wat nog bijkomt, alles wordt meegenomen, want hoe meer we hebben, is natuurlijk ook beter voor uiteindelijk onze rijstsector.
Een variëteit wat we nu veredelen, het heeft een aantal criteria waar het moet voldoen. Kijk, ADRON doet een rijstonderzoek en we hebben 3 main goals. Wat we in ons achterhoofd houden tijdens het veredelingsproces. Het eerste is productie verhogen. En daar is climate change een heel belangrijke factor dat een rol speelt op den duur. Het tweede is kosten verlagen. Dus dat die variëteiten of die lijnen of die rassen efficiënter zijn in opname van meststoffen, onder andere. En resistenter zijn tegen ziekten en plagen. En natuurlijk verbeteren van de kwaliteit. U weet, zoals ik eerder heb gezegd, wij focussen op de exportmarkt. Dus dat is een van de belangrijkste goals, ook om de kwaliteit te behouden. En dat wordt ook meegenomen in het veredelingsprogramma. En natuurlijk, tijdens het veredelingsproces, er zijn tal van andere facetten waarop gelet wordt na het kruisen. Vanaf de tweede generatie tot de derde generatie, om het gewas homogeen te krijgen, worden selecties gepleegd op een aantal normen die het vereist is. Bijvoorbeeld dat het gewas niet bij de geringste windsnelheid moet omvallen. Dat hij ook goed resistent moet zijn, goed moet uitstoelen, goede productie moet hebben. En na de zesde generatie dan wordt er meer gefocust op de kwaliteit ook. Van hoe is het peil- en slijprendement na het drogen. En ook hoe kookt zo'n variëteit. Wat is de kookkwaliteit? En dat doen ze allemaal ook in Maleisië. Ik ben daar persoonlijk geweest, dus die van hun is ook zo gefocust. Uiteindelijk moet je eens voorstellen, net als een lotto-speler. Dus uit een hele groep komt uiteindelijk één van zo'n lijn naar buiten. Van dit bezit tenminste de belangrijkste, nooit genomen 100% krijgen van wat we eisen, of wat we verwachten. Maar uiteindelijk krijgen we iets dat om en bij aan bepaalde voorwaarden, de meeste voorwaarden voldoet, en dat wordt dan uitgegeven. The varieties that we are bringing here all has the potential to have more than 10 to 12 tons of yield per hectare. That in itself is already one way of how we will collaborate with ADRON on the production of a variety. And also most of our variety have resistant genes on certain diseases and also insects, so that will also increase productivity. These genes we will provide these genes by doing breeding project with ADRON's local variety. So we will combine those genes into the ADRON varieties, and also of course the fertility. The study that we are doing, we will try to optimize the potential of your fertilizer application here. So you would know which type of fertilizer, fertilizer method or components that can help increase your productivity higher. And finally, of course, the water component part, where we are looking at how to increase productivity per hectare, is looking at land leveling. So basically, if you do correct land leveling, you will ultimately increase your productivity. Because at the moment, even when our experts came here, we can see that most of the areas, in fact, I think 99% of the areas are not properly leveled. So once we have this in control, once land leveling is a custom or a normal practice here, then ultimately you will increase productivity per hectare. If the land is not level, you can go anywhere here in Nikeri. If the land is not level, you can see that some of the soil is above water. If the plot is full water, some are above water, and this will encourage will encourage weeds to grow. You know, if your land is not submerged, if the soil is not submerged underwater, weeds will grow. So when weeds grow, it will fight with the paddy to get nutrients. So that is one. Another one, of course, also is that areas where if it doesn't have water, also the paddy will not grow itself, right? Because paddy will require water. So that's number two. One, weeds will grow. Number two, paddy will not grow. So that indirectly will decrease your productivity.
we have looked at how you level your land here, and we have in fact, when Embrapa came over for training, they also apparently in Brazil also they use the same method on how Suriname is leveling their land. So which is different from how we do in Asia. We have certain implements that we can, we can get quite a level area of plot. So what we have done is actually to put that implements into the project. So it's on the way now. It will arrive in October. So basically, we will provide, I think, 3 types of implements that will improve on how you level your land. So you will not use the old method of, at the moment, you use balak to level your land. So now we're going to use a proper machinery to help level the land. We have actually started already the soil fertility component of the project, where we have taken samples in Nikeri, in Saramacca, and also in Koroni. So we are still doing some analysis to get what are the nutrients within those areas, specific areas with specific nutrients. So what we are going to do is that at each area, because at the moment, everybody uses the same amount of fertilizer, the same time and everything. So what we're going to do is we're going to identify which area will require high nitrogen, for example, because fertilizer has NPK, nitrogen, phosphorus, right, and potassium. So we would know which area requires N, which area requires P, or which area requires K more. So this will definitely reduce the requirement of the fertilizer and increase certain component of it, and this will control the cost for the farmers. Een van de eerste problemen die in het begin naar buiten was gekomen is dat we een beetje te weinig informatie hadden over de uitvoering van het project. En dat is belangrijk voor de voorbereiding voor het ADRON. Want er zijn een paar dingen opgenomen in het project, bijvoorbeeld de eigen inbreng van ADRON, manpower, alles moet dan gealloceerd worden voor het project. Dus we zaten op den duur een beetje vast met ons eigen kader. Iedereen heeft zijn eigen taak om te doen. Dus het eerste seizoen was dan ook meer een observatie geweest. En het tweede seizoen hebben we geprobeerd om dat zoveel mogelijk bij te voegen en in te passen en bij te passen, zodat alles uiteindelijk wat beter is gegaan. Een belangrijk probleem, en dat is niet in onze handen, en dat is het klimaat. Weergesteldheid. Bijvoorbeeld als het regent kunnen we ook niet aan landleveling doen. En recentelijk nog hebben we ook bepaalde proefjes moeten cancelen, omdat bijvoorbeeld Koroni onder water was, Nikeri was dus deels onder water. Dus zo hebben we een aantal dingen moeten schrappen en dan gaat het weer in een ander seizoen uitgevoerd moeten worden. Dus dat waren bijkomende zaken. Maar voor de rest lukt het wel aardig. En natuurlijk een derde aspect, en dat is heel belangrijk, vooral voor ADRON als instituut, is we moeten op tijd geld hebben, want we zijn afhankelijk van subsidie. Om hier alle activiteiten te ontplooien. We worden deels wel gefinancierd door de sector zelf, maar alle extra dingen die we niet zelf kunnen coveren met dat gedeelte van het geld, want dat is afhankelijk van de exporten, dat moet natuurlijk als subsidie gegeven worden. En dat gaat soms een beetje stroef, want we weten, iedereen heeft het moeilijk, we zitten in een moeilijke periode. En dat zorgt wel degelijk voor stagnatie. En we hopen dat er binnenkort ook daarin een oplossing komt, want anders kunnen we onze eigen inbreng niet zo vlot geven. Voor dit project is acuut opgenomen zeker een $300.000. Dus verdeeld voor de 3 jaar, dus $100.000 per jaar. Dat is in kind. Maar dat is eigen inbreng. Maar omdat we ook net marginaal draaien, kunnen we dat niet ophoesten om dat te doen. Dus we hebben dat sowieso additioneel nodig. Ik zie sowieso verbetering in het gedeelte van bodemonderzoek. Want dat is belangrijk, bemestingsadviezen en zo. Dat is dus heel technisch gedeelte, maar sowieso ook voor ons verenigingsprogramma is dat ook een bijdrage om te
te verbeteren en te intensiveren? Most of the activities that we have done are actually more into the research part, because we have to confirm the results first. Does that matches what we have in Malaysia, and also if it doesn't matches, how do we improve the results here? So we have not actually been dealing with the farmers yet because of this. Because so far we are only doing research. Because if we can't just go out to the farmers and just explain to them what just giving out the varieties to them, and then the fertilizer management that we have at the moment. What are the nutrients that we have? We can't do that yet, because like I said earlier, we need to get the results of the research. So for the first 1 year, in October will be 1 year here, we are concentrating on the research part. It will not be good if at the moment we go to the farmers with half-baked results, because it won't be advantage for anyone. Because because in any research you need to do the research and get the results before you actually pass it on to the end users. The results so far that we have here are really, really good, because one thing is your soil here is really high quality soil. You have a lot of nutrients, so that is in terms of, I think, adaptation and everything, except some insects that we do not have in Malaysia, but that has been the solution has been found. We feel that in terms of research, in adaptability, and in terms of the soil and the water part, no problem. We feel that we will definitely get what we were supposed to achieve. We don't think that's any problem. In terms of the support, I think the government needs to support. The government of Suriname needs to support ADRON more in terms of their capacity to be involved in the project, because I think ADRON, Mr. Gayadin, has been working quite hard to what do you call this, to make sure that things move, but there may be some aspects in terms of but maybe I'm not sure, but budgetary aspect, maybe workforce aspect, but it's a bit stretched. So if there's more commitment from the government, maybe to assist ADRON, and also from LVV, because we also get some commitment from LVV, but if we can get more from the government of Suriname to assist them, not directly to us, but to assist the ministry and also the agency, and indirectly it will help us to get the project in a faster time frame.